welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op YouTube. Mensen, de muur. Ja, daar zijn we nog steeds mee bezig. Soms een beetje vertraging, maar komt goed, hè? Komt goed. Alles komt goed. Don't worry about a thing. Doet me trouwens wel denken aan een nummer. Don't worry about a thing. Because every little thing is gonna be alright. Normaal zing ik niet op YouTube. Maar nu wel. Want, je zag het al in de intro. Het is tijd voor Uiltje Bier. En dan hoor ik je denken, waarom moet daarbij gezongen worden? Remy, alsjeblieft. Three little owls. Niet three little birds, maar three little owls. Juist. Bob Marley. Don't worry about a thing. 440 milliliter double IPA with cannabis. 9,1%. Hallo mensen, bier met wiet. Ik weet niet in hoeverre dat... Ja, ik ga even kijken wat er allemaal in zit. Ja? Overigens is hij gebotteld, wou ik zeggen, maar geblikt op 25 februari. Dus dat is al... Het is niet zo heel lang geleden. Twee weken, ja. Cannabis IPA, yeah brah. Another cannabis IPA from Uiltje, Uiltje dus. For this psychoactive beer, I and I are redoubling our hip town Harlem into Hemptown, Harlem. A pure and true IPA that won't make you dizzy. Serious, it won't. But might have some singing with sweet songs and meeting... Monocastic owls in Zion. Zion! Kent u ook wel, hè? Ja, oké. Okay. Excuus voor mijn gebrekkig stotterig Engels. Not a Rasta novelty this beer. But genuine, ital, ja. Juice for the emancipated hophead. Ja, ik hoop dat ik er wat van gebrabbeld heb. Maar mijn Engels is niet altijd reet strak. Eigenlijk niet heel erg sterk. Ik kan het wel, gek genoeg. Als ik onder de douche sta of wat dan ook en ik begin te zingen. Ja, echt fantastisch. Misschien heb je net ook gehoord. Als je net inschakelt, spoel even terug. Dan heb je het mogelijk gehoord. Ik geloof niet dat hier echte pure cannabis in zit. Wel even te info dat de hopplant. Dus dat is een broertje of zusje, hoe je het ook wil zien. Van de cannabis, oftewel van de wietplant. Dus dat is wel mooi. Het heeft ook een genezende werking. Dus ook in deze periode met veel stress, coronavirus, hè, blijven drinken. Want, ja, met mate, want het is genezend. Het werkt genezend. Ik hoor je denken, Remy, lul niet zo slap. Schenk dat bier in. Here we go. Ja, cannabis. Ik ben heel erg benieuwd. Ik hoop gewoon op een blubberdikke double IPA. Ik ruik hem nu al. Nice. Ja, Bob Marley op de voorgrond. Eigenlijk moet er een muziekje onder, dat doe ik niet. Ik heb al gezongen voor jullie, dus dat is al ruim voldoende. Allereerste kleur. Mooi hazy. Niet belachelijk. Qua kleur ook. Niet nijpenachtig, maar gewoon een beetje IPA hazy-achtig. Het is natuurlijk ook een double IPA. 9,1%, dat is wel flinke jongen. Schuimkraag. Minimaal. Gaan hem ruiken. Here we go. Ja. Ruikt gewoon goed. Ik had niet anders verwacht trouwens. Overigens is het natuurlijk van de Fresh and Fast. Hè? Wat ik... Ja, staat het erop? Staat er niet op. Maar volgens mij is deze gewoon netjes van de Fresh and Fast. Wietbier. Hartstikke lekker. We gaan het proberen. Maar voor ik dat doe, gaan we hem uiteraard ruiken. Daar was ik net ook al mee bezig. Ja, wat ik zei, hij ruikt goed. Hij heeft wel een beetje een kruidig tintje eraan. Enorm hopkarakter. Of wietkarakter. Hè? What's in the name? Familie? Ja, toch? Ja, man. Ruikt gewoon lekker. Gewoon fresh and fast, Uiltje. Moet eerlijk bekennen... Soms weet ik gewoon niet meer
Of het, soms lijkt het ook wel een beetje op elkaar. Excuusuiltje, maar... ik ben heel erg benieuwd naar deze. Ja man, laten we deze drinken. Zeker. Cheers. Wauw, heerlijk. Heerlijk. Ja, zit inderdaad wel een beetje een kruidig karaktertje aan, waardoor die ook in de afdronk een mooi bittertje heeft. De eerste slok merk je al gelijk, bam, hop. Echt een bonk aan hop. Echt een hopbom. Vol, fruitig. Als je denkt een tropisch fruit bij de bier, denk dan vooral een beetje ananasachtig. En vooral ananas. Ananas komt heel mooi terug. Iets minder aan de perse kant, maar meer ananas kant. Zo kan je het een beetje zien. Ja, heerlijk. Proeft heerlijk vers. Cannabis. Mogelijk. Weet ik niet. Ik ben niet een heel ervaren cannabis freak liefhebber, weet ik veel wat. Hij smaakt gewoon overal top. Heerlijk. Ik moet zeggen, ik vind uit de Fresh & Fast vind ik dit gewoon echt wel een hele goeie. Als ik een cijfer aan de bier moet geven, moet ik ook vandaag, krijgt van mij een 7,5. Heerlijke double IPA. Cannabis double IPA. Toch? Ja. Heerlijk. 7,5. Ruim voldoende. Zeer goed om het weekend mee te starten. Want ik heb nu weekend. Dus vrijdagmiddag na werk. Ik dacht, ik wil deze nog even reviewen. Heb ik gewoon zin in. Soms heb je dat. Ja, toch? Ik ga in ieder geval lekker opdrinken. Ik wil jou bedanken voor het kijken. Abonneren. Liken. Heb jij dit bier wel eens gehad? Wel is. Hij is nu net uit voor het eerst. Maar heb jij dit bier al gehad? Laat me even weten wat jij ervan vond. Kunnen we discussiëren over de smaak cannabis. Ik ga jou zien. Hopelijk. De volgende keer weer. Ik ga in ieder geval lekker opdrinken. Nogmaals bedankt voor het kijken. Liken, delen, abonneren. Ben je niet geabonneerd? Kom op. Nou, druk nou even op die button. Zeker. Nogmaals, ik ga hem lekker opdrinken. En zeker weten. Tot de volgende keer. Cheers.